Hi, welcome to my world. Hey, we zijn al een tijdje bezig. En met we bedoel ik en jullie schilderen. Ik doe het hier. En we zijn eigenlijk verkeerd begonnen. En met we bedoel ik in dat geval ik. We hadden natuurlijk gewoon bij de basis moeten beginnen. Kijk, ik weet, er zijn veel mensen die me volgen, die schilderen al een tijdje. Maar er zijn ook heel veel mensen die zouden hier wel mee willen beginnen. Maar die denken, ik begin met een koe? Hoe dan? En eigenlijk is het verstandig voor iedereen, ook al schilder je al lang, om nu deze opdracht, want dit is een opdracht, deze opdracht met mij te doen. Want dit leert niet alleen bepaalde technieken aan en hoe je iets opzet. Dit leert je ook direct je stijl te vinden. En ik weet, heel veel mensen daar mee worstelen. Dus wat we gaan doen is, jij doet hetzelfde onderwerp als ik en ik doe het ook voor. Maar je mag het niet zo doen als ik. Hoe dan ook, ik weet nog niet hoe we dat gaan doen. In ieder geval, ik weet namelijk zeker dat me heel weinig van jullie de keuzes zullen maken bij dit onderwerp die ik ga maken. Dus ik laat het onderwerp zien. Tadaa! Een appel. Oké, nu moet je je gaan bedenken wat voor kleuren jij gaat gebruiken. Wat voor achtergrond je gaat doen, waar je de appel neerzet. Wat voor kleuren die appel heeft, want hey, je hoeft je niet aan het plaatje te houden. Het is jouw appel, het is jouw schilderij. Dus dan moet je je nu bedenken, schrijf het op. Of pak je palet en doe daar de verf op in de kleuren waar jij mee gaat werken als jij dit plaatje ziet. Een appel, oké? Deal. Dan ga ik je laten zien hoe ik dit aan zou pakken. Kijk, ik ga het nu eens anders doen. Ik ben niet met een ondergrond begonnen. Ik ga nu in ieder geval eerst eens, want dat is heel belangrijk of het nou een appel is of een ander onderwerp. Waar plaats je het? De meeste mensen doen het in het midden. Dat doe ik bijna nooit. Ik haal het altijd uit het centrum weg. Dus ik centreer niet. Ik plaats het aan de zijkant. En ik hou er ook van om het onderin het beeld te zetten. Dus wat ik doe, eerst, dit is dan een tafel, zeg maar, tafelblad of wat dan ook. Nou, zeg, dit is de horizon. En dan ga ik bedenken hoe mijn appel daarin zou staan. Nou, je ziet, deze vorm hou ik maar een beetje aan. Zo, en dat zou de appel zijn zoals ik hem zou plaatsen. Dus nu ik dit weet, nu kan ik beginnen met de achtergrond. En nogmaals, de kleur die ik gebruik, mag jij niet gebruiken. Tenzij je zegt, ja, maar hey, dat is mijn stijl. Maar, ik denk het bijna niet. Maar goed, dat gaan we zien. Want mijn stijl is moody en dark en een beetje theatraal. Net als ik. Dus ik zou sowieso... Ja. Ik zou sowieso met zwart beginnen. Heel onlogisch, want ik begin altijd met het lichtste kleur. Maar ik weet zeker dat ik een hele moody achtergrond wil hebben. Kijk, of ik nou een beetje over die appel heen ga, dat maakt niet zo heel veel uit. Want wat je wil, is, kijk, je moet nooit om die appel heen gaan schilderen. Want wat gebeurt er dan? Dan wordt het plat. Dan staat die appel staat niet meer voor de achtergrond, maar die appel zit in de achtergrond. Dus je mag best even beginnen om die appel vrij te houden van verf, om even zo te doen. Maar denk er daarna aan dat jij tot aan die appel toe, dus eigenlijk de achterlangs, in één richting schilderen. Mag ook wel in twee richtingen. Als je maar ervoor zorgt dat die appel ervoor staat. Ik hoop dat je begrijpt wat ik bedoel. En anders dan hoor ik het graag. Dan ga ik hier, want niets is ooit één kleur. Dus hier doe ik het donkerbruin. Zo. Lekker door elkaar heen. Een hele moody achtergrond. Dan vind ik het ook nog wel mooi om iets van blauw erdoor te doen. Ik weet niet, ik hoop maar dat jullie het een beetje kunnen zien. Dus ik heb nu een achtergrond van hele donkere kleuren. Zwart, blauw en bruin. Dan heb ik hier nog een voorgrond en die wil ik iets lichter maken. Maar ook weer niet zo licht. Dus ik gebruik eerst maar eens bruin om te zien wat er gebeurt. Dan kan ik altijd nog... Want bruin is niet zo'n hele harde, donkere kleur. Ik denk dat je dan te weinig contrast hebt. Nee, ik doe geen oker.
Want straks ga ik sowieso met rood werken in de appel. Dus weet je wat? Ik doe gewoon alvast wat rood bij het bruin in. Blijft donker en moody, maar je krijgt toch mooie kleurverschillen. Zo, dus dat is mijn achtergrond, ondergrond, hoe je het ook wil noemen. En we hebben de appel er al in geteerd. Even de grote kwast weg. Ik weet nog niet met welke kwast ik het ga doen eigenlijk. Dus even denken. Voorbereiding is halve werk, Marion. Ja, niet zo heel goed in. En dan gaan we eens kijken. Dus de appel hebben we, wat we nog niet getekend hadden. En op zich hoeft dat ook niet. Maar hier zit dus een ronding. Hier is een ronding en er komt straks een steeltje uit. Die ronding is bedoeld, zie je, op deze manier. Dit hoef je niet te tekenen. Je moet straks die kant op gaan schilderen. Nou, we gaan gewoon beginnen met de appel. Nu begin ik wel weer van licht naar donker. Dus ik begin met hier heb ik wat geel staan. Ik heb nog allemaal bordjes van de vorige keer. Dus ik moet een beetje hier en daar. Ik vind het zonde om die verf weg te gooien. Er zit hier een hoop geel. Nou, laten we dat eerst maar gewoon eens inzetten. Hier zit een hoop geel. Hier zit nog wat geel. Nou, hier zit wat groen, maar dan zet ik wat geel onder. En dan ga ik dan direct maar naar de kleur die daar dichtbij ligt. Dat is het felle groen. Dat zit hier dus een beetje in. En ach, het zit ook wel een beetje door het geel, volgens mij. Nou, hier nog een beetje. En dan gaan we naar het rood. Ik begin natuurlijk niet direct met een knalrood. Ik begin eerst eens een beetje met oranje. Want hier, je ziet wel door die appel heen, zitten verschillende tinten door elkaar heen. Dus het is niet zo dat niets is ooit één kleur. Nou, dan ga ik naar een rood. Kijk, en ik heb daar dus een beetje, hè, daar zit dus zwart onder. Dus ik moet daar even die appel weer opnieuw inzetten. En dat doe ik op deze manier. En dan ga ik al die kleuren naar elkaar toe brengen. Hier zit nog wat rood. Hier zit wat rood. Bemoei je nog niet met het steeltje. Schilder daar gewoon overheen. Dan moet je niet te moeilijk over doen. Zo, dan is de appel helemaal vol met kleuren. Dan ga ik nu je direct laten zien. Want heel veel mensen hebben nog heel veel moeite met het blenden. Hoe je nu toch gaat blenden. Ik zie dat hier, als je goed naar de appel kijkt. En kijk, hij heeft niet zo'n hele regelmatige, echt ronde vorm. Dan zit er hier nog iets meer. Nou, als ik nu ga blenden, doe ik dat altijd van licht naar donker. Van licht naar donker. Kijk, nu kun je dus hier zien, ik weet niet of je het kan zien. Kijk, met blenden hoef je eigenlijk niet op te letten. Als je maar van licht naar donker gaat, kun je blenden wat je wil. Ik moet even zorgen dat ik niet in het zwart kom. Als ik nu weer van donker naar licht gaan. Nou, de verf is al bijna droog. Dus ook dat maakt geen verschil. Dus blenden, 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 blenden. Het maakt niks uit wat je doet. Zie je, en je appel wordt er alleen maar mooier op. En dat is gewoon het grote voordeel. Als je niet al te precies bent. Een aantal mensen die me volgen zijn echt heel precies. Ik vind het prima hoor. Ieder zijn stijl, ieder zijn ding. Ik hou er niet van. Ik denk, hang een foto op. Als het zo precies moet, hang een foto op. Bij mij gaat schilderen erom dat je een interpretatie geeft van wat je ziet. Hè? Dus dit heeft een witte achtergrond. Ik bedenk onmiddellijk dat mijn appel een donkere achtergrond moet. Nou, nu we dat gedaan hebben, wil ik in ieder geval alvast. Het is de donkere kant van de appel. Dus ik ga ook nog wat donkere verf toevoegen. En als ik daarbij af en toe wat zwart of blauw hiervan meeneem, wordt het eigenlijk alleen maar mooier van. Waarom? Dan blend je de achtergrond, die achtergrond is nu nog nat, hè? Dus dan blend je die achtergrondkleuren hier naartoe, naar je schilderij. En dan krijg je niet zo'n enorm ding wat eruit springt, maar het gaat een beetje in elkaar op. Nou, daar hou ik wel van. Hier is op mijn appel niet zo, maar hier zou het eigenlijk wat donkerder moeten zijn, omdat daar een schaduw valt. En dan ga ik eens even kijken, hier zou het eigenlijk ook een stuk donkerder moeten zijn, omdat daar een schaduw valt. Dus dat verzin je gewoon, hè? Dan moet je, ik doe die appel gewoon weg. Dan gaan we gewoon kijken wat er ontstaat. Even afstand nemen. Nou, het begint in ieder geval op een appel te lijken. Wat ik dan wil doen, is even zien hoe ver mijn kwast is. Is redelijk leeg. Kijk, dan ga je alvast wat lichtaccenten hier daar aanbrengen. En bij mij is het bijna altijd zo dat links de lichtinval heeft. Dus daar maak ik ook wat lichte
accentjes. Dat wil niet zeggen, kijk, nu blend ik het gewoon door. Dat wil niet zeggen dat hier geen licht valt. Alleen dat licht is donkerder. Dus daarom blend ik, ik zal het nog een keer doen. Blend van licht naar donker. Snap je? Zie je? Ik hoop dat je ziet wat ik bedoel. Dat je nog steeds een lichtinval meeneemt, want omdat het donkere kant is, valt daar iets minder licht. Nou, laten we eens kijken wat we verder nog kunnen doen. Hier en daar zou ik absoluut een accent aanbrengen. Zeker ook hier aan de lichtste kant van de appel. Ja, gewoon met wit, wat accenten. Nog een sterker, even de kras een beetje schoon. Nog een sterker wit hier. Eigenlijk moet de tafel nu een beetje droger worden. En dan een donkerrood met een beetje blauw gemengd. Maak er gewoon een paars van. Dat die kant nog iets donkerder wordt. Ik vind dat gewoon wel mooi. Weet je, op een gegeven moment moet je ook gewoon kijken, wat vind ik mooi? Hoe zou in mijn geval een appel eruit zien? Nou, dat is waarschijnlijk zoiets als dit. Dit is niet logisch wat ik gedaan heb, want de schaduw zit niet tot bovenaan. Daar geloof ik niks van. Nou, goed. Dan vind ik deze overgang vind ik heel hard. Dus ik pak een middenkleur rood. Ik ga niet helemaal naar de lichte kant toe. En dit blend ik nog eens. Dan vind ik ook nog steeds dat het hier te donker is. Zo. Hier mag het juist nog wel iets donkerder, zodat het goed al. Dus dit is een kwestie van smaak. Wat je hiermee gaat doen. Als het maar, kijk die appel, dat zal ik ook nog even voordoen. Die appel, en dan zal ik even met het licht beginnen. Die appel, lichte kant, en die appel is rond. Dus je schildert hier rond, hier rond, hier rond, hier recht naar beneden. En daar weer rond en rond. Snap je? Ik hoop dat je het snapt. Nou, nu vind ik mijn appel hier wat te wit. Dus wat doe ik? Ik vind het sowieso leuk om hier en daar nog een beetje een groen accent aan te geven. Die blend ik er wel weer een beetje in mee. En dan moeten we dit nog even afmaken. Dus hè, dit loopt zo. Jammer. Zo jammer. Recht omhoog. Zie je dat dat meeloopt, die kant op. Nou, dan wil ik daar ook nog hier een beetje licht in vallen hebben. En dan gaan we het groene steeltje erin zetten. En die komt helemaal vanuit het hart. Dus die moet helemaal doorlopen. Nu is het bij mij daar nog kleddernat. Dus ik zet er ook nog even wat wit tegenaan. Kijk, als je hier wat langer over doet, over dit schilderij, dan krijg je natuurlijk een heel ander effect. Want dat kun je, ik kan nu alleen maar nat in nat werken, maar dat kun je ook doen als het wat droger is. En dan vind ik het ook wel leuk, dan denk ik wel dat het daar nog kleddernat is. Dan vind ik het ook wel leuk, volgens mij heeft een appel ook wel eens een blaadje. Nou, maak het eerst even wit, want anders pak dat groen voor geen meter. Doe er gewoon een blaadje aan, kan mij het schelen. Het is mijn appel tenslotte. En dan doe ik aan de donkere kant een beetje donkergroen. Zo. En dan even met zwart daar iets van een nerfje in doen. Nou, ik hou er nooit van om het zo heel erg uit te werken. Dus dat doe ik nou ook niet. Goed, even afstand nemen. Moeilijk om afstand te nemen, want mijn camera staat erop. Even de glas schoonmaken. Je ziet, dit is de eerste keer dat ik mijn glas echt schoonmaak. Maar goed, ik heb dan ook een muur waarop ik dit soort dingen doe. Goed, wat ik nu zou doen, doe ik nu niet voor de camera, is de achtergrond nog een keer. Om hem diep te krijgen. En dan wil ik nu, en dan zou ik dit ook nog een keer doen. Ik ben een beetje warrig, geloof ik. Het is zo'n simpel onderwerp. Marion, het is een appel. Niet te moeilijk doen. Dus, normaal gesproken zou ik alles nog een laagje geven. Heb ik nu geen tijd voor en geen zin in. Dus ik begin even met zwart en ik zet die streep hier even duidelijk in. Dan maak ik het hier pikzwart aan deze kant. Zodat die appel er heel goed uitspringt. Dan maak ik het hier aan deze kant met een kleur. Denk even met groen. Hè, waarbij je de weerschijn een beetje van de appel krijgt. Snap je wat ik bedoel?
Dus een beetje van de weerschijn van de appel. En dat doe ik hieronder ook met een beetje rood. Ja, wat ik net al zei, ik vind het leuk als dingen een beetje terugkomen qua kleur. En dat doe ik er gek. Laat ik het gek doen. Laat ik er ook hier nog wat geel in zetten. Nou, dan vind ik het alweer licht genoeg. Dan pak ik nog even mijn bruin. En ik blend dat. Want het is een moody en een donker schilderij. Dus ik wil wel die weerschijn hebben. Maar zeker niet te veel. Dan pak ik aan deze kant wat zwart en bruin. Ook mooi om die appel heen. En dan weer... Zie je? Op deze manier. Nou, nu is het hieronder bij de appel. Is het, wat zeg ik vaak? Appel. Nou, goed. Hieronder is het dus echt zwart en donker. Dus dat doe ik ook. Dat is de schaduwkant van de appel. En dan zie ik dat ik een beetje over de appel heen ben gegaan. Dus even weer wat rood erin. Nou, ik zou hem nog wat finishing touches willen geven. Dat kan niet, omdat hij nu nat is. Dus wat ik zou doen is hier nog wat hard wit tegenaan zetten. En daar ook dat die appel nog meer naar voren komt. Maar goed, daar hebben we nu geen tijd voor. Ik heb je laten zien hoe ik de appel zou schilderen. Dus kijk, het maakt me niet uit of je appel dezelfde kleuren heeft. Trouwens, als je heel precies bent, hè, dan wil ik je laten zien hoe je dat dan doet. Als je toch heel precies bent, maak een hele grote kwast een beetje nat. Alle verf is nu nog nat. En dan ga je... Met die grote kwast, van licht naar donker. Zie je, ik maak het niet af, want ik hou er niet van. Maar dan maak je dus alles heel netjes. Dus hoe grof je ook begint, kun je dan toch... Kijk, als het nu helemaal door zou gaan, wordt die hele appel netjes. Ik wil het niet, maar dat kan dus. Zo wil ik je laten zien, druk, dat je niet netjes hoeft te beginnen. Ik zal wat rustiger doen. Je hoeft niet netjes te beginnen om netjes te eindigen. Schilderen is voor mij losgaan op dat doek, gooi het eruit. Dat lukt niet als jij begint met een heel klein penseeltje en verf op te zetten. Ik snap niet persoonlijk dan hoe dat uiten is van je innerlijk. Maar goed, ik weet dat niet iedereen zo denkt als ik, en dat is maar goed ook. En het gaat mij er ook om dat jullie lol hebben aan het schilderen, dat tijdverdrijven is in deze moeilijke tijden. En dat je er helemaal happy van wordt. Dus daar gaat het mee om. Dus kies je eigen stijl. Kies je eigen techniek. En show me your apple. Please. Laat het zien. Ik deed het voor mijn Engelse volgers. Die begrijpen er nooit iets van wat ik zeg. Want nee, in Nederland is het moeilijk te verstaan. Maar mijn Engels, afgezien van enkele dingen die je er zo uitgooit, is niet best. Dus dat was even voor de Engelse volgers. Maar laat me je appel zien. Zo simpel is het. Ik kijk ernaar uit en ik ga alvast plannen wat het volgende filmpje wordt. De volgende stap in deze schilderles. Bye bye, tot morgen!